Ik ben hier rond de hekkeling van het wetenschap. En dan rent er nog een meneer bij? Ja, die rent als, ja, als er dan een heel soort vis is, dan smeet hij ze waarom. En maar ken je dat zelf met? Nou, dat weet ik dan. Dan gaat dat ook nooit net zo vol. Nee? Nee. Oh, een normaal hekkeling denk ik nooit mooi, maar naar natuurgebieden ren ik altijd even mooi. Als er wat bijzonders in die bak komt, probeer ik te pakken en weer om te zetten. Dus jij bent een natuurman? Ik maak graag in de natuur zitten, ja. De butter ik voor, hè? Ja, ja. Natuurlijk. Lekker warm nou om elkaar, hè? Oh, ja. Hoe de kraker ik net voel. They can't stop us, walking out there on our best. Come on. I said today, I said tomorrow, so I can run away. Een schubkarper. Dus dat is de reden dat je mooi bent? Ja, dat is de reden dat ik dan voor zee mooi heb. Die beesten er 7 minuten heel in. Je kan even verlangen dat hij er al een keer een uur rent. En dit is dan een mooi edel beestje, of nee? Prachtig. Ja. Zou hij wel eer van je werk? Ja, zeker. En we doen maar leefde, hè, dit. En jij hem dan ook een tutsie? Met dat even? Nou, hij gaat er erin. Heel voorzichtig, want ik ben al nog wat man. Oh, dat is Some people stand in the darkness, afraid to step into the light. Some people need to help somebody when the edge of surrender's inside. Don't you worry. een mooi beest, ja? Zo wij zijn net verwacht. Daar komen ze op in. Hier is even zien. I'm always ready. I won't let you out of my sight. I'll be ready. I'll be ready. Whenever you need. Oh, don't you fear. Met een juichje. Forever and always. I'm always here. Ze zijn weer te plek. Hè? Goeie. Wat ben je man dan? Wij zuiver de staat hier. Oké. En want je stond krijg je even stil. Ja, nou, de telefoon ging. Timer is die op dierendag, hè? Dus De Wat? timer stond dierendag. ja, En wat houdt het dan in? nou, nieuwe maar uw hoen of kat of uw oorhuisdier, maar we dan maar we iets lekkers aan. Ja. Verwennen. Ja. En game dat ik dan doen? Ja, tuurlijk. Bij hoe? En hoe dan? Nou, wij doen meestal van, dan is als ze hier die binnen, Ja. dan lezen we een slaaptafel. Vla? Ja, Wat is dat dan voor best? een hoen. Die vla. Ja, soms Van wel. tafel? Ja, soms. Wat voor vla? Ook gewoon naturel. Wat u wel. Ja. Dus net iets mooi van de jetboy vla er toch of zo? Nee, dat net. Oké. En dat is dan dierendag? Ja, Slaaptafel. Ja. Nou, hoeft net precies slaaptafel. Is ik iets oors aan of zo. Yoghurt. Ja.